Hoi allemaal. Ik ben Mike, ik ben 23 jaar. Ik kom uit Amsterdam. En ik ben zanger en acteur. En ik ga het nummer van Clouseau zingen, Vonken en Vuur. Uitstekende songkeuze, hè? Even leek ik niet te leven, zonder reden, radeloos en uitgeteld. Weken hing het in mijn kleren, tot mijn wereld heel opeens werd bijgesteld. Droom wordt meer dan ooit bewoond door jou. Jij geeft me vonken en vuur gevaarlijk, maar vanaf het uur. Jij geeft me mijn lange en de kinderen ook. Kom maar, joh. zijn, is de kick die ik echt wou. Ja! Oh! Ja, de kick die ik echt wou. Als een duik in het duistere dondiepe water. De kick die ik echt wou. Ja, de kick die ik echt wou. Dag Mike. Hoi. Nou, niet mis hè. Het gezien, 4 tribunes, staan, ovatie. Niet slecht hè, niet slecht hè. Zeg Mike, je zegt tegen ons dat jij zanger bent en acteur. Klopt. Wat voor zanger ben jij normaal? Ja, ik speel ook in musicals en Oké. de Musical Academie gedaan. Mike, ik vind jou je bent een performer. En ik denk dat dat heel hard te zien is aan je achtergrond ook als musicalzanger. Dus je bent heel open. Maar met momenten vond ik dat je een beetje aan overacting deed. In het begin ook. Je stond heel stil en je ogen gingen zo. Alsof dat je echt met je ogen een verhaal wou vertellen, maar het was voor mij iets erover. Ja? En naarmate als je begon te zingen, werd het wel beter. Ik heb erdoor kunnen kijken. Maar ik heb een beetje mijn twijfels erover. Of dat ik de echte Mike heb gezien. Oké. Mike, 23. En ja, voilà, je hebt geen schrik van een podium. Je werkt met je publiek, dat vind ik wel knap. Je hebt een heel krachtige stem. Maar ik zag af en toe precies een cape rond u. Een beetje, ja, of dat je inderdaad in een musical stond. Maar het was Daar kunnen we ook inderdaad... aan werken, hè? Wat blieft? Daar kunnen we aan werken. Oh, nou ja, een beetje meer coolness. Een beetje meer street credibility. Snap je? Ja, man. Ja, man. Ik snap wat je wil zeggen, man. Dus voilà, ik kan het even in beraad nemen. Ik vind, Mark, dat jij een geweldige goede zanger bent. Voilà, dat ben ik. Ja, echt waar. Het woord musical is hier al een paar keer gevallen en je zingt natuurlijk ook musical. En dan denk ik, mochten we nu een manier vinden om dat daar echt uit te moeten kloppen, dan denk ik dat jij een heel uitstekende kandidaat voor die band zou zijn zelfs. Dankjewel. Als de anderen niet goed geluisterd hebben naar Chris, dan kan het nog in orde komen. Er zijn er een paar die niets aan het twijfelen waren. Dus we gaan eventjes over naar stemming. Nielsen. Ik ben wel genoeg nieuwsgierig naar je, dus ik zeg ja. Dat is goed. Nou ja, Chris. Ja. Dat was al net duidelijk. Je hebt 3 jaar nodig om er door te zijn. Slongs. Maar je hebt gezagsloos. Ja. Mits dat je op zoek gaat naar uw original gangsters, zeg ik ook ja. Nou ja, Mike, je hebt al 3 jaar, je bent erdoor. Maar om heel eerlijk te zijn, van mij had je ook een ja gekregen. Yes. Dankjewel. Original gangsters!